oproep tot boycottverkiezingen op BES. Nou, ik zal het uitleggen. Op 29 oktober zijn er verkiezingen in Nederland. En dan kunnen alle Nederlanders stemmen op partijen voor de Tweede Kamer. Omdat Bonaire, Saba en Stesia bijzondere gemeenten zijn, kunnen ook alle mensen die daar wonen een stem uitbrengen. Op Curaçao, Aruba en Sint Maarten kunnen mensen alleen stemmen als ze minstens 10 jaar in Nederland hebben gewoond. Voor Bonaire, Saba en Stesia zijn er in totaal 10 stemlokalen, 7 op Bonaire, 2 op Saba en 1 op Stesia. En mensen kunnen daar stemmen op alle partijen die in de Tweede Kamer kunnen komen. Maar volgens James Finis zou iedereen op Bonaire niet moeten stemmen. Hij doet een oproep tot boycott van het stemmen. Finis is van de Bonaire Human Rights Organization. Hij kreeg onlangs de erepenning van verdiensten van de COPAL, de permanente conferentie van politieke partijen van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. Gisteren liet hij weten dat de bewoners van Bonaire, Saba en Stesia wat hem betreft niet moeten stemmen en de verkiezingen moeten boycotten. Want niet stemmen betekent nee zeggen tegen de koloniale status die ons is opgelegd zonder onze instemming. En dan heeft hij het over de wijze waarop sinds 2010 Bonaire, Saba en Stesia binnen het Koninkrijk der Nederland vallen.